volgende dag, het was inmiddels zaterdag, was het zo stil op straat. Niet de stilte van een serene rust, nee. Meer van een kilte die tot diep in je botten trekt. Vogels zongen niet, althans, de schijnwerker hoorde er niet één zingen op zijn weg naar de stadsbouwmeester. Er was zelfs geen sprake van het gezellige rumoer op de achtergrond dat nog eenmaal bij activiteiten van zaterdag lijkt te horen. Grijze nevels hingen over de stad. Niet echt een dag om blij van te worden dus. Nu was de schijnwerker ook niet blij. De helft van zijn argumenten waren al verbruikt en zijn achterneef had nog niet het minste krip gegeven. Maar goed, nog 2 dagen gegaan en het beste is gekomen. Vandaag zou de schijnwerker het niet laten kijken. Hij luisterde alleen. Hij zou door gaan vragen. Hij zou zijn achterneef het vuur aan de schenen leggen. Zodat deze zou afzien van zijn heilloze plan die vermalen tijdenkathedraal te gaan bouwen. Toen hij even later bij zijn achterneef bij de tafel zat, noemde hij nog eens een bedargument. Die kathedraal, die bouw je niet voor de eeuwigheid. De meeste kathedralen worden verwoest door brand, of oorlogsgeweld, of storten te zijn de tijd vanzelf weer in. Godfried zuchtte diep. Hij wist ook wel dat heel wat moois op deze aarde kapot wordt gemaakt. Moedwillig vaak, maar soms ook uit pure domheid. Hele steden worden verwoest. Huizen platgebrand. Bibliotheken met wel 1000 boeken gaan in vlammen op, allemaal door ingrijpen van de militaire dom. Een toepasselijke term in dit kader vond Godfried bijna inzien. Militaire dom. En ook mensen worden kapot gemaakt. Hun lichaam gemarteld, vermoord. Hun geest gemarteld, vermoord. Hongersnoden, terwijl anderen doodgaan door vraatzucht. Ziektes die ongenezen blijven ondanks genoeg medicijnen elders. Rampen die ontstaan door gemakzucht of verkeerde zuinigheid. Onderdrukking, vervolging door jaloezie. En het zaaien van angst, het zaaien van haat. Alle eeuwen door tot op de dag van vandaag. Ja, je maakt zich dat aanzien ook tot de dag van de morgen. Godfried zweeg. Daarom zag de schijnwerker zijn kant schoon. En, beste Godfried, zo sprak hij vilijn. En waarom zou het niet gelden voor die kathedraal van jou? Denk jij dat het scherm voor een van de hoge macht, zoals die God van jou, voor wie jij zegt, die kathedraal te gaan bouwen? Waarom is jouw kathedraal anders dan al die andere dingen die wel kapot wordt gemaakt? En als ze niet kapot wordt gemaakt door brand of oorlogsgeweld, dan toch wel door de tand des tijds. Ik heb op mijn rondreis heb ik heel wat afgebrokkelde en ingestorte kathedralen gezien, waar alle schoonheid en heiligheid uit verdwenen was. De tijd, mijn beste Godfried, de tijd van de grootste vijand van je kathedraal. Altijd heeft ook die onzin. Je bouwt uitsluitend voor het verval. Dat laatste had ik beter niet kunnen zeggen. Hierop raakte de stadsbouwmeester in vervoering. Nochtans, zei hij, nochtans geloof ik dat al die kwade machten en die kwaadwillende en vaak kortzichtige mensen niet het laatste woord zullen hebben. Al spreekt de ganse geschiedenis en ieders ervaring ogenschijnlijk voor het tegendeel. En is niemand het met me eens. Ik geloof in de overwinning van het goede. Ik geloof
Misschien tegen Peter, weet ik. De zachte krachten van recht en trouw en nederigheid zullen sterker blijken zijn dan het kwaad. Die krachten zullen mijn kathedraal overeind houden. Geloof dat echt, God vindt, zei de schrijver aanvankelijk met een lezende stem, omdat hij ook zijn gedempte argument dreigde te verliezen. Maar hij kon zich op tijd herstellen.